Weet jij nog wat een snoetenkeukske is? Of een mikman? Ja, als je dit boek gaat lezen, dan kom je er allemaal achter. Leer Limburgs koken. Het is van Nettie Engels en haar dochter Peachy. Limburgs koken. Ja. Wacht, ik geef even een microfoon, anders kunnen we niks huren. Ik heb er een. Jij hebt er een. Beetje niet. Echt niet. Doe niet. Nee. Ja, wat ben je aan het maken? Ik ben aan een koekjestaart aan het maken. Maar is dit een typische Limburgse taart dan? Ja. Ja, en wat is hier typisch Limburgs aan dan? Typische Limburgse van die taart is dat er Limburgse keukjes zijn. Ja. En dat er ook Limburgse ingrediënten in zitten en de crème. Nou, nee, het was meer dat deze was een taart. Limburg had geen taart. En Limburg had alleen vlaai. waar je Ja. vlaai. Soms moest er ook taart zijn, zoals met een namensdag. Want Ja. verjaardagen werden niet gevierd. En dan maken ze een keukskestaart. En dat zijn dus keukskes met crème ertussen. En daar steeds kant en klaar. Ja, oh, dit ziet er prachtig goed. Ja, want zien de Limburgse gerechten die een beetje in de vergetelheid geraakt? Ja, te veel. Ja? Te veel. Een heleboel mensen die kennen alleen maar de vlaai. Ja. Iedereen weet dat vlaai Limburgs is, maar als ze bier geeft, dan is het bijna goed. Dan is veel en veel meer. Toen dacht je, het werd tijd voor een boek. Ja. Het werd tijd Ja. voor een boek waar alle Limburgse gerechten Stond in maar stonden. 40 in. Nou, maar Stond 40 er maar in. 40 in. We hebben er veel en veel meer. En dit is dus een boek wat we geschreven hebben. Leer Limburgs koken. Ja. Van mensen die beginnen ermet. Kijk, dan moet het dus niet te moeilijk zijn. Dus we hebben echt gezocht naar makkelijke recepten. Of we hebben gerechten omgezet dat ze nog wat makkelijker zijn. En dat iedereen ze kan maken. Bijvoorbeeld je worstenbroodjes hebben we vervangen door knakworstbroodjes. Zodat Dat ze niet zelf eerst weer die ja, worsten want dat is losmaken. gewoon nog meer werk. En ook de jongeren, die willen dus graag dat ook de volgende generatie, dat die weer Limburgs gaat koken. Ja. We hebben zo ontzettend veel. Ja, dat is een prachtig boek met foto's van Luis Oliveira. Ah, goed gezegd. Ja, goed, uit Brazilië. Een Ja. Braziliaanse fotograaf die Limburgse gerechten gaat fotograferen. En waarom niet? Ja, waarom het niet? is het horen bij de cultuur van hier, Ja, dus eten. moeten we wel Ja, doen. want is dat nou lastig om een gerecht smakelijk in beeld te brengen? Ja, absoluut. Absoluut. waar moet je dan op stel letten? voor, als je denkt dat een warme gerecht is, dat lekker zou zijn als echt hete zouden zijn. Dus je moet... Ik geef u even de microfoon. Oké, want maar de microfoon is niet zo nee, die doet het niet zo perfect. goed. Dus. Oké. Kan Ja, ook kan vasthouden. ook, mag ook zelf. Geen probleem. Maar wat ik bedoel is gewoon een warme gerecht, bijvoorbeeld. Je moet echt hete fotograferen. Waarom? Je moet zien. In vet wordt gewoon glanzend. Dus je ziet dat meteen in de foto. Als een koude gerecht, bijvoorbeeld hier, heb ik een goed voorbeeld. Hier die taart, ja. Dat is wel een koude gerecht. Je moet wel glanzender maken, maar een gevoel geven dat eigenlijk dat koud is. Dat het niet warm is. En dat zie je dus door die glans, dat bedoel je Ja, dan? absoluut. En een warm gerecht, kun je daar een Voel voorbeeld van geven? Ja, je kan wel hier een paar zelfs. Die hier. Dat is een Ja. hele goede. Vandaag is trouwens echt de allereerste presentatie van het boek. Hè? Dus dat is heel Die bijvoorbeeld, bijzonder. je moet gewoon zien dat eigenlijk de spek Ja, is pas in de pan geweest. dat zie je. Maar je ziet wel. Ja. Maar het zit gewoon warm en lekker. Als het koud wordt, wordt het gewoon niet meer glanzend. Het Ja. ziet er iets anders uit. dan Ik is heb het nog een moment voorbij, voorbeeld, dat ja. is een worst. Deze bijvoorbeeld. Ja. Hier, je ziet echt heel goed ja. die effect. Want hoe lang En zijn die jullie daarmee moeten ook bezig in soorten geweest? warm. In dit geval, om te fotograferen, één Ja. week, een hele volle week. Een hele week voor Ja, één alleen boek. maar om foto's te maken. Ik heb meer dan 1000 foto's gemaakt. Ja. En dan pas natuurlijk 300 heb ik bewerkt. En er staat ongeveer 300 foto's in dit boek. Zo. Maar er zijn ook heel veel instructiesfoto's Ja. om duidelijk te maken voor de mensen hoe ze moeten stap voor stap een recept volgen. Ja, dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Mag ik weer even Ja. uw microfoon? Want geloof ik, Peachy, daar ben jij verantwoordelijk voor geweest, hè? Dat het stap voor stap, wat je allemaal nodig hebt precies voor een gerecht te maken. Ja, dat klopt. Ja. Ik heb, het was zo. Mijn moeder die heeft eerst alle gerechten gemaakt. Ja. Toen heb ik ook heel veel gemaakt. Ja. En toen heb ik van alles geproefd. Ja, oh, dat is heel belangrijk, het proeven. Ja. Ja. En toen heb ik eerste keer alles gecontroleerd wat er is geschreven. En klopte het allemaal wat je moeder had opgeschreven? Ehm, Nee, eerlijk zeggen. Wij willen het eerlijk weten.
Nou, toen heb ik de tweede keer ook gecorrigeerd. Het Ja. was perfect. Ja. Alleen, ik heb wel een paar... derde keer heb ik ook eens gecorrigeerd. Helemaal toen het boek helemaal uit was. Ja. En toen heb ik een paar foutjes ontdekt. Oh, kijk. Dus nu, het boek is nu perfect dankzij jou. Supergoed. Ja, want wat zijn nu de echte Limburgse gerechten? Die we een beetje vergeten zijn. Nou, dat zijn er heel erg veel. Want Dit wat bijvoorbeeld- zit je vandaag aan het maken Dit allemaal? zijn frikadellen. Frikandellen is typisch Limburgs. Echte frikadellen. Maar- Het is niet van de Mora. De Mora is ook wel Limburgs. Maar de frikadellen worden vroeger, het worden een soort gehakt met uitjes erin. Ja. En die worden in dit model gebakken. En Het dat zijn zijn ook wel frikadellen. korte Ja, frikandeltjes. dat zijn frikadellen. De Limburgse En die frikandel. kindbiener nemen ze weer. Dat is helemaal weg. Wat we daar hebben staan is een gewoon eiersla. Een soort courgette. Een soort courgette, maar met eieren in. Wat hij de Limburger was arm, ze je allemaal gaat kippen. Dan worden het eier kapot, dan wordt het erpelöver. En wat maken ze? Eiersla. En die eten ze op de boterham. Lekker. Als boterham. Boterhammenblik. Ja, Als ja, ja. boterhammenblik. Een riek gevulde boterham. En er zijn heel veel hele simpele dingen. We hebben er ook recepten in staan wat nu je ziet. Want dit is bijvoorbeeld een wat recept is met dat dan wat hier geitenkies. Dat is Ja. Limburgse geitenkies met Ja. Limburgse honing en walnoten. Dat is geen oud recept, want vroeger hebben ze dit niet gegeten. Want voorgerechten kenden de Limburger niet. Oh nee, dat Nee, we aten alleen maar Alleen gewoon. een hoofdgerecht? Ja, alleen een hoofdgerecht. Niet in Erpels, erpelsvlees. Erpelvlees En of groenten. een rein of een dikke soep. Ja. En bij dikke soep kreeg ze nog pannenkeuk nou. Oh, dat was er wel. Dat Dat was wel wel. een toetje. Ja, nee, alleen bij dikke soep. Oh, dan kreeg ze... Maar Bij de rest dikke kreeg ze ook niks nog. Nee. Oh. Nee, dat was er niet. De Limburg was arm. Die waren blij dat ze het eten hadden. Mhm. Maar we hebben dus in het boek ook een aantal varianten. Bijvoorbeeld dit is dus een gans nu gerecht. Maar met een Limburgse ingrediënt. Het is dus Limburgse geitenkies. Ja. Ja, en Pietje, doe dus die echt heel... Dus precisiewerk, of niet? Die Ja. keukens die moeten precies net van heen liggen. Ja, dan moet je precies net van elkaar. Want als het net zo is, ja, dan... Dan krijg je een schijve taart, als je Ja. het zo niet doet. Ja, dat is vandaag heel veel publiek metgekomen. Dat we natuurlijk toch gewoon vieren dat vandaag het boek. Ja. Ja, Voor en het heel eerst... veel bekende mensen die wij hebben uitgenodigd. Ja, die zitten allemaal door. We kunnen ze Ja. nu zien op televisie. En heel goed voor die mensen. Je zit van alles voor hun aan het maken. Ja, dus die dat krijgen klopt. die lekkere eiersalade. Ja, Die, maar er zijn nog een heleboel mensen die hebben ons geholpen. Want wij moesten op een gegeven moment, Louis, onder ieder gerecht en een andere dook. En dan een ander toffellaken. ja, en en dat zo. moeten allemaal oud Limburgse deuk zijn. En dat moest allemaal op oud Limburgs serviesgoed. Och, wat is Dus dit wij zijn, kritisch, hè? dus wij zijn de buren afgegaan. Ja. Heb je nog een dook? Heb je nog serviesgoed? En die mensen zitten nu ook allemaal die in het mensen publiek. hebben we allemaal De uitgenodigd. doekjes. Ja. Degene, Dat is- degene waar we het vlees van kregen, degene waar we de groenten hebben besteld. We hebben iedereen die het met gedaan, hebben we goed genodigd. Want we vinden dat die mensen eigenlijk met het boek hebben gemaakt. Tuurlijk, Louis is helemaal super. Maar die mensen hebben het net zo goed Ja. geholpen. Want je hebt al heel veel boek geschreven. Hè? Ja. Dit vind je zelf het meest bijzondere. Nee, het mooiste. Het mooiste. En Niet het waarom, meest bijzonder. Ik heb een geschreven, dat is een meer bijzonder boek, maar dit is het mooiste en boek. waarom het mooiste? Door de foto's. Door de foto's. Door de foto's. Nou, Die foto's zijn werkelijk... dan kom ik ja. toch wel bij jou. Ja. Dat is toch wel een mooi compliment. hè? Nou, dank je. Ja, dat vind ik ook. Vanetti. Ze Maar is waar ook is- kritisch. Ja, is ook kritisch. Ja, absoluut. Maar heb je ook ieder gerecht geproefd? Na Ja, de foto? Want oh, ja, dan is het toch over. Absoluut. Het waren sommige dagen dat ik ben nog naar huis gegaan met de hele Met kant-en een doos klaar frikandellen. eten. Ja, absoluut. En het was heerlijk. Ja, dat geef kan ik ons nog... niet anders zeggen. Nee, heerlijk. Ja, het ziet er allemaal heerlijk uit. Het publiek is vandaag gelukkig, hè? Ja, wij gaan nog even zoet voor de reclame, maar wij gaan niet ondertussen gaat eten. Ja, ja. Even tussendoor. Wat zeg je? Ja, je mag tussendoor. Gaan we hier ja. staan? Jij wil nog wat zeggen? Mijn moeder zei wel dat alle mensen zijn gekomen dat Ja. wij het spullen hebben geleend. Ja. Maar er zijn ook andere mensen bijgekomen en vrienden ook. En ook vrienden. Dus, ja. Ja, iedereen Dus, is gekomen om jullie te steunen en Ja. het te vieren. Ja, want van Peetje is het eerste boek. Ja, dus... Superleuk.